voelt wel echt als een echt podium zijn nu, hè? Net samen even in een kamerke wat spelen, maar echt op een podium. Ja. Ik vind het snikje in die stem zo mooi. Je had een heel herkenbaar lood. Ik ben blij dat ze mijn snikje begonnen is, want ik ga je steen een mooi snikje in. Ja, dit wordt nog een hele lastige pil. Ja, er zijn 3 afvallers, hè? 3 afvallers. Goeiemorgen, een nieuwe week, een nieuwe weekenvlog. En deze keer net meerdere onderwerpen, maar 1 onderwerp. Omdat het gewoon zo'n leuke middag weer en ik te vol leuk materiaal hier om net met hem te delen. En ja jongens, ik mocht in de jury zitten van Jong. Al je talent, jong talent, die het Frieske Veskes kreun ha en dit ten podium brachten. En ik mocht daar tips en tops aan. Het wie gezellig, het wie mooi. Ja, ik zou zeggen, ik kan wel vertellen, maar check maar even. Jong, in Verda, in Drachten. Check. En hier is Joet een soort van coachday voor Jong. En heel leuk, want ik mij together met Pieter van Vegebart, de band Vegebart, maar ik Joet tips en tops aan aan de jeugd die het dus Frieske Veskes maken had. En ik ben echt heel benieuwd naar wat ze ontnoten al ha en hoe het ze doen. Dus ik ga er nog 10 en ik neem je op mij en dan zullen we eens even zien wat ze maken ha en hoe het komt. Ja, let's go. Nou, dit is Pieter en mijn bank. Je mag weer aanzetten, Pieter, hè? Je wist. Ja. En we hadden een deelnemerslist en een juryrapport. Nou, er zit op podiumpresentatie, zang en muziekkwaliteit, tekstpresentatie en timing. En ik zie je dat de zang en muziekkwaliteit die telt dubbelt. En daarna kunnen we nog tops aan en tips. En nou, maar eens zien hoe mooi podium wat ze hier hebben. Het voelt wel echt als een echt podium zijn nu, hè? Net samen even in een kamerke wat spelen, maar echt op een podium. Ja, we gaan nou de hele dag nog om maas met het lekker juster en Ja, dan zit het alle echt lampen op twee. heen. Ja, dus nou, en wie zullen is best even zo. We zijn heel nieuwsgierig, we gaan nog niet yet. Nee. Dus ja, we willen het maar hoe eens komen. En wie jou zo goed als mogelijk onze tips en tops. Maar dat wil ik niet vastleggen. Ik ga er nog 10. Dan heb ik jury, Joet. Hoi. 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 Dat is Chits. En Pieter. Wat doe je? Pieter is van Vegebart. En zij hebben dus Liet Woen, vliegend hier. Wij nemen Jong altijd het lied Suske van Liet. Nou, dit is dus uw grote broer die het Woen heeft. Ja. Dus genoeg ondervinding, maar muziek. Ja. En, Dat is. Nou, het beginpraatje is West. Ik zal me nu installeren en ik ben heel benieuwd naar de eerste auditie. En ik laat je van alles wel even een licht stukje zien. Ik kan een beetje erin komen. En ik kijk, leuk. Je hebt alle techniek die in. Dus ik wil leuk dat dan ook West studenten binnen die dat doen. Dus ik zal eens even zien wat zal ontbouwen binnen. Ja, nou, denk je maar. Eerst even een koffie, jongens. Ze tellen aan eerst al, dan zit je hem even introduceren en je noemen. En daarna komen ze nog een keer even van je aan te tellen, zodat ze het bandje starten kunnen. Alle tijd. Ja. Nou, goeie allegeer en welkom hier bij Jong. De auditieronde. Wij knallen aan met verder Hadewig en Safira en go for it. Je kent het. Oké. Nou, allereerst super toffe act. Wat ik zo knap vind is door rapst en door jongst. Want vaak is het of iemand kiest om te rappen of iemand kiest om te zingen. Door dat is het gewoon beide. Echt machtig mooi. Ja, dat je echt een band stiert, dat is duidelijk. En ook nog zonder bassist. Ja. Dus dat is toch het helemaal draast met de gitaar, keurig. Mijn tip wie je nog even om, als je dan inderdaad in de rap stukjes zist, dan begin je vol uitvoering, maar dan worden soms de zinnen wat langer. Ja. En dan is het moeilijk om die emotie erin te krijgen. En zie je dat toch? We gaan terug naar de volgende. Luc en Jurre, die mij haar een kleermeidje. Ik vind het echt een noemer dat hing je bloed. Dus dat is echt supergoed, de tekst-tag. Een tip. De dynamiek tussen je beiden. Oefen je daar nog even tussen dat je me echt together die willen. Ik zeg bij daar iets meer willen, bij daar iets meer spanning.
ik ben het eens met je. Het is juist echt qua vreugden spelen. Dat haak ik voor nou terug. Ja. En het is heel goed mee te jongen. Het is echt een duidelijk hitje. Ik vind het al heel wel best. Ja, dat vinden we al. Ja, ik vind het al heel wel best. Dat is wel best. Dat is mooi. Dat is echt een hoek die staan haast. Goed ding. Goed ding, hè? Hey, dankjewel. Je krijgt haast nog even een quote hierachter. Dan gaan we verder met Ninte, Terza en Elina. Maar je noemen Mijn vrede in Oorest. Misschien is het de wind die komt, of is het die stem die Jenny praat. En dan vreeg ik me, ja, komt het nog wel goed? En dan vreeg ik me, ja, komt het nog wel goed? En welkom waarom al hè? Wat een verschijning door muziek. Wie zet eigenlijk dat terug? En wie zal luisteren naar Rowan, mij in mijn droom. Weet als je weet die, maak eens voor mij, oh, dus jou mij nooit in hand, want ik jou mij altijd doe. En als je bij mij bent, dan praat ik op mijn gevoel. Ja, Rowan, wat prachtig. Schitterend gitaarwerk, heel knap. En ik vind het snikje in die stem zo mooi. Er was een heel herkenbaar lood. Dat is natuurlijk het allerwichtigste. Dat mensen jaren, zonder dat ze de show dat ze in de gaten hadden, dat is toch het best. Dus een heel mooi eigen lood. Chapeau. Ja, en nou, ik ben blij dat ze mijn snikje begonnen is, want ik ga hier steen een mooi snikje in de stem. Maar dat maakt het wel emotioneel. Heel erg goed dingen. Keurig niet. En dan gaan we zo naar de volgende. En dat is Vrouwtje, bij Wetter Ticht. Je zoekt net altijd het zich van mij. Het is mijn werken, dan maar net de sterkste. En nee, het hoeft echt net perfect van mij. Verzet die wegen en oor een keer maar vieren. Als een zon, moeder of zo schreeuw, het is oké. Ja jongens, we hadden nou nog 3 acts te gaan. Het is echt superleuk om mij te maken. En prachtig al die teksten hier en al die jeugdjongen hier. En echt super knap van haar. En ik ben heel benieuwd naar de laatste 3. Let's go. Goeie, en welkom waarom. Sits en ik ben er even bij zitten gegaan. We pakken de rest, want het volgende nummer is van Max. Het nummer heet De Held en de Lul. En nou won er alweer van held, wie had dat in het tocht. Maar het dier nog volle meer binnen dan er tocht hier. En hij zei ik mis die mijn vriend, Farol en rest zegt. En dat pust nou wel even, het wie was soort les van die scouts, maar het is correct of dat dit al hier. Ja, muziekmeidje en jongen, dat past. Ja, dat zeg ik gewoon alles. Schitterende tekst, hast erop maken. Du bent hier met die piano. Heerlijke dynamiek van Sef naar Loert. Du neemt dus mij in die verhaal. Had ik dan nog tips? Ja, mij, want ja, je ben je rek voor de tips. Interactie bij de camera en het publiek. Dan ben je heel in je eigen verhaal, wat heel goed is. Dat ben ik net zo goed in. Dat is lastig, hè? Maar dat aldoende leert men. Maar voor de rest heel keurig. Het enige wat ik ook had. Ja, hey, dankjewel. Ja, dan gaan wij zo naar Brechtje. Het wil lekker neon en de barbecue stoel voor. Hoe keren en nooit weer. Zeker het zwaar Wat had toch een hele mooie, luchtige, hege stem. En dat zwaar er wel van dat het heel uniek is. Dat is een beetje fluisterend heeg. En daardoor ben ik eens wel heel benieuwd naar meer. Want ik had het gevoel dat ik nog een beetje ben bloot van de spanning. Maar voor de rest, ik vind het gewoon een heel mooie, unieke sound die het heeft. Er is een plaatsje om naar te zien. Straal dat ik uit dat mij. Ja. Hoe is het? Heel goed, Ian. Ja, dankjewel. Ja, dan gaan we aan zijn oor naar de laatste act van deze middag. Dit nummer wordt gebracht door Ian en Chantal en heet Deergeen My Lights. If the world nou eindigt, ben ik het liefst bij die. Als alles stopt, het is er nog vol in mij.
wat schön, prachtig mooi. Die matching outfits, er stiert echt iets. Podiumpresence, je hem zelfs presenteren op het podium is heel wichtig. En dat gaan we heel goed doen. Je stemkleur, je hebt heel mooi beeldkoor, dus dat past heel mooi beeldkoor. Ja, en het is ook nog goed zelfs om zelf over omvallen te kunnen. Je hebt een soort dezelfde lijn. Dat betekent dat als de ene misschien wat twijfelt, dat de oren het aan mij nemen kunnen. En dat is heel goed. En daarom merk ik wel dat echt vriendin op het podium stingen. En dat je hem together dit noemt belipje. Hey jongens, Jim win de last act. Wat weer geweldig, net? Dat vind ik geweldig. Dat vind ik geweldig, dat vind ik Echt prachtig. heel leuk even. We hadden echt een schitterende middag, want ik hoop alle jeugd ook. En ja, dit wordt nog een hele lastige pil. Ja, zeker. Ja, Nou, wij Lucas even voorop en dankjewel. ja. Nou jongens, wie bent eruit? Wie zei ze nog niet, hè? Nee. Nee. Er binnen 3 afvallers, hè? Drie aanvallers, ja, Drie stuur ik een aanval. Wat wie het een machtig mooi middag. Dat vind ik geweldig. Ja, jong talent, fanatiek en ja, echt, ik wil dat ze groeien naar mij de coaching dat ze gewoon haar en ja, doe het maar even, hè? Ja, heel prachtig Fries. Ja. Een prettige beleving. Ja. Mooi om te zien. Dus top. Wie een top middag. Later. Ja, er zijn 6 strogien, echt al je toppers. En ze mij nou hebben zelfs Shillit met kwatten in de neushoorn in jouw. En dan schuggen we wat te winnen wordt. Ja, je moet het maar wel even in de gaten houden. Dit was hem dan alweer, de vlog van de week. Ik zou zeggen, vond het nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauwtoon omheen. En via het net de Shillit te downloaden van de tablet als telefoon. Want bij het vlog. Hey hoi.